Maar je hebt in ieder geval een goede dag uitgekozen, want het is een hele hectische dag vandaag. Veel vergaderingen en veel deadlines. Zullen we kijken, waar is Siep? NBN is een entertainmentbedrijf in de breedste zin van het woord. Wat Siep van der Ploeg en ik denk zo'n jaar of 5 geleden opgezet hebben. We brengen entertainment, plezier, cultuur, muziek. Het belangrijkste is dat we de mensen vermaken. Ja, dit is eigenlijk ons kantoor wat je hier ziet. Mooi verdeeld hier. Links, hier zit Mark. Daar zit Siep. Nou ja, hier zitten we dus inderdaad. Ik zit daar, Mark zit daar. En dat is altijd dat we bij ons zitten. Dus dat ik voor het automatisch oorleg over de dingen, hoe ze rennen. En iedereen op zijn eigen terrein actief. Ik doe vaak het artistieke en Mark doet het professionele. Dus die bakt het in maar qua PA's en qua dat de meest gecomputeerd ben en dat de draaiboeken kloppen en de prijsafspraken doet hij. En ik zorg dat het interessant is om mij te zien. Ik schrijf een eigen lied, totdat iemand mij ontdekt en ziet. Bijvoorbeeld zo'n Music Night en ik haal een hele geschiedenis home met al die producties en ik vind het belangrijkste is dat het in een leuke sfeer gaat en dat dat op een goede manier gaat. En Mark versteert dat ook heel goed. Gewoon een muzikant met meest met respect behandelen en dan maakt het iets leuks met z'n allen en dat draagt ik over naar het publiek daar en dan is het succes. Dank je! Lieve mensen, Friesland, bedankt! Het allermooiste is als mensen gewoon, en dat brengen we toch op een bepaalde manier, dat mensen zich vermaken, dat mensen genieten, dat is het mooiste wat erbij zit. En of dat nou een bedrijfsfeest is wat we doen, of we zijn op tour met Motel West Coast. Nou, als je de reacties daarop ziet, het zijn ook gewoon heel erg goed. Mensen vermaken zich, mensen gaan uit hun dak. Een music night is vond ik een van de allermooiste dingen. En hoe de mensen, wat de reactie daarop is en hoe fantastisch de mensen dat vinden. Dat is eigenlijk wat we doen. Je komt ook wel met elkaar in conflict. Je bent aan de ene kant gewoon artistiek, vind je bepaalde dingen prachtig om te gaan neerzetten en geen beperkingen financieel, maar aan de andere kant moet je weer de harde producent zijn. En moet je tegen jezelf zeggen van dat moet je niet doen, want het kan niet, dat risico is te groot, moeten we niet doen. En je moet niet alleen maar zakelijk zijn, maar je moet ook hart hebben voor je product wat je brengt en de kwaliteit daarvoor. En dat moet je zien samen te brengen. En tot nu toe gaat dat goed. Ik zou toch nog willen vragen, ook met name aan jou, Jos, om te proberen om die ticketprijs, nou, misschien overal waar €1 bij kan, is het meegenomen. We zijn onderweg, Mark. We gaan onderweg naar Omroep Friesland. Daar is Belle Perez vanmiddag te gast in het programma Noorderwien van Willem de Vries, tussen 2 en 4. En dan doet ze met een paar leden van haar band een klein optreden. En dat is eigenlijk ter promotie van haar concert en ook van haar onlangs uitgekomen DVD. Maar dat doet ze ter promotie ook van haar concert van vanavond in de Lawaai. Zo staat hetzelfde als juist. Hey. Ça va? Lange reis? Ja. Het is een heel pokken en rijden, hè? Ça va? Zwaar. Oh. Goed? Yes. We luisteren bij de mengtafel. Mark, je hebt meestal zo enorm te genieten. Ja, dat doe ik altijd. Ik vind het prachtig om te zien en prachtig ook als artiest waarmee ik werk, bij de radio is, met publiciteit bezig is. Dat vind ik genieten. Dat vind ik leuk als ook andere mensen daar plezier mee kunnen doen. Had jij stem al gedaan wat harder? Want dat wenkte ze net toen je niet keek. Ik kan niet veel meer geven. Ah, oké. Maar dan kan ze beter daar het totaal wat harder doen, toch? En dan de rest wat terugschroeven.
MBN heeft eigenlijk vanaf het begin van mijn carrière in Nederland al een hele grote rol gespeeld. Mark is eigenlijk vanaf het moment dat ik in Nederland ben begonnen op die kar gesprongen. En hij geloofde in Belle Perez en alles daaromheen, ook als live artiesten. En daarom hebben we eigenlijk de keuze gemaakt om samen met MBN en met Mark de Bruin in zee te gaan. Hoe wichtig is een artiest als Belle voor Jim? Belangrijke artiest. Een prioriteit van ons. Dus sommige dagen in de week kunnen we zomaar 2 dagen lang 3 man mee bezig zijn. Dat heeft dan te maken met de promotievoorbereiding, met dit soort dingen worden voorbereid, met de ticketacties. We doen een uitgebreide tour nu tot en met eind april. Dat vereist veel ondersteuning van de promotie en van de interviews, aanvragen die er zijn. Dat is dus belangrijk en veel. Dit is het, live in Noorderwing, Belle Perez. Oké. 2, 3. Ik probeer nog altijd nieuwe mensen, een nieuwe doelgroep zeg maar, aan te spreken. Mijn fans zijn sowieso echt van jong tot oud, dat is echt heel breed. En dat is leuk en aan mijn muziek, je kan er eigenlijk alle kanten mee uit. Maar je moet wel een goed boekingskantoor hebben om dat te exploiteren zeg maar. En we hebben vaak gesprekken met Mark, ook met de mensen op kantoor. Van kijk, zo zien we het, hoe zien jullie dat? Er is constant feedback. En het leuke aan hem is, hij ziet nooit geen problemen, er zijn altijd oplossingen. Hij geeft zijn eigen ongezouten mening en daar kunnen wij ook weer mee verder. En dat is het leuke eraan, ik vergeet nooit meer. Mijn allereerste concert in de Heineken Musical kreeg ik van MBN een grote kaas, zo van welkom in Nederland. En dat vond ik eigenlijk zalig, ik had zoiets van yes, dat zit gewoon goed met die mannen. Dus ik hoop dat ik nog heel lang met Mark en zijn collega's kan samenwerken, want dat bevalt me heel goed.